Eline en ik doe de groeten aan oma. Hallo, ik ben Esther en ik zit naast de pop. En die pop, die heeft ook een microfoon. Raar, hè? Ik ben Misha, ik woon in Spakenburg en ik zeg de groeten van mijn opa, oma, mijn oom en tante. Ik ben Marian Vermeulen, ik kom uit Woerden en ik doe de groeten aan iedereen en alles en iedereen. En vooral ook aan mijn zoon. En nog een oom en tante en nog een opa en oma en mijn broertjes en zusjes en mijn neefjes en nichtjes. Ik doe de groeten aan mijn mama. De groeten. En mijn vader en moeder. Ik doe de groeten aan mijn vriend. Ik ben Joren en ik doe de groeten aan mijn allerliefste opa en oma. Ik ben Joke en ik doe de groeten aan iedereen. Ik doe de groeten aan mijn vader en moeder